Dit is het verhaal van Peter en de Wolf. Het is een muzikaal sprookje. Elke speler heeft zijn eigen melodie. De Kikkerband zorgt voor de muziek. Daarom hebben ze van de vijver een concertzaal gemaakt. Laten we maar gauw gaan kijken. De Kikkerband zal de muziekopnames voor het sprookje maken. De dirigent geeft aan dat het kan beginnen. Peter. Grootvader. De jager. De statige kat. Het klunzige eendje. Het dartelende vogeltje. En de robuuste wolf. De muziek is opgenomen. We gaan beginnen. Lang geleden was er een jongen die Peter heette. Hij stond in de tuin en genoot van een mooie zomermorgen. Peter besloot een eindje te gaan wandelen. Hij opende het hekje. Op een tak van de perzikboom zat zijn goede vriend het vogeltje. Het musje tjilpte dat het een lieve lust was. Ook hij was blij met deze prachtige dag. Opeens kwam er een eend aangewaggeld. Die was van plan een verfrissende duik in de vijver te nemen. Toen de eend in het gras ging zitten, vloog het vogeltje naar hem toe. Het vogeltje zei tegen de eend dat hij een raar beest was omdat hij niet kon vliegen. En de eend antwoordde dat het vogeltje een raar beest was omdat hij niet kon zwemmen. De eend plonsde de vijver in en het vogeltje fladderde om hem heen. Ze bleven maar kibbelen. Er kwam geen einde aan. Plotseling kwam er een kat uit de struiken. Die had wel trek in een lekker hapje. Langzaam liep de kat naar de waterkant en loerde naar het vogeltje. Peter wist nog net op tijd te waarschuwen en het vogeltje vloog in de boom. De eend kwaakte naar de kat. Hij had een grote mond, want de kat kon toch niet bij hem komen. En het vogeltje zat hoog en veilig in de boom. Daarom kon de kat hem niets doen. Grootvader kwam naar buiten en was ontzettend boos op Peter. Hij zei dat er wolven in het bos liepen die heel erg gevaarlijk waren. Maar Peter was helemaal niet bang voor wolven. Grootvader nam de jongen mee naar huis en deed het hekje goed dicht. Even later kwam er een grote boze wolf aangelopen. De kat kroop van schrik in de boom. De eend die uit de vijver was geklommen was erg bang. Hij probeerde te ontsnappen, maar de wolf at hem in één hap op. Toen liep de wolf naar de boom. Gelukkig kon hij niet bij het vogeltje en de kat. Peter.
Peter liep stiekem naar de wolf. Hij wilde hem wegjagen. Maar grootvader mocht dit natuurlijk niet zien. Juist toen hij bij de wolf was, kwam er een jager aan. Die wilde het gevaarlijke dier neerschieten. Peter hield hem echter tegen. Hij vertelde de jager dat hij de wolf naar de dierentuin wilde brengen. De jager vond dit een prima idee. En zo gingen ze op weg naar de dierentuin. Peter ging voorop. De jager met de wolf en de kat liepen achter hem. Aan het einde van de stoet schrok de grootvader die ook was gekomen. Boven hen vloog het vogeltje dat sjilpte van blijdschap. De wolf kreeg een mooie plaats in de dierentuin. En zo liep alles goed af. Behalve voor de eend, want die zat in de buik van de wolf.